Welkom bij het programma Gewest Friesland van Omroep Friesland, waarin we dingen zien laten die te oude reportages die te maken binnen van het programma van Gewest. Dat Gewest, dat die van de nationale televisie. Maar die regionaliseren we nou eigenlijk weer om naar deze tijd aan te zien laten hoe dat doet er steeds in Friesland alweer. Dat was maken trouwens Johan van der Zee. Daarom zitten we bij hem onder de keukentafel om ze nog eens even te herinneren. We beginnen een reportage in 1983, maar ik zie ze eerst niks. Want er komt direct een vrouw uit een schip omheug, maar het gaat ook keuren. Zo. Nou, je broek het voor niet, hè? Wij hebben gewoon 250 mensen. Die moeten eten en drinken en slapen en een beetje vrolijk zijn. En ik dacht dat iedereen wel weet wat er om komt te kijken aan eten en drinken voor een dergelijke grote huishouden. Maar u heeft geen hotels bijvoorbeeld? Die hebben we niet in Friesland, althans zo groot niet. We hebben wel hotels in Friesland, maar niet in die steden, in die steden, in sloten en zo, waar wij moeten overnachten. Maar dat is allemaal geregeld. We hebben dus in grote schepen hebben we allemaal ledikanten staan. En die mensen die hebben allemaal zeer comfortabele bedden. En dat regelt u met elkaar? Dat regelen we met elkaar. En het kan precies zich allemaal afspelen in 1 week. Hè. Maandagmorgen om 6 uur beginnen we te laden, de schepen, de hele zaak erin. En zaterdagmiddag om 1 uur komen we Leeuwarden weer binnen. Dan eten we in de Harmonie voor de laatste keer. En daarna worden die schepen nog gelost en die kunnen maandag weer gewoon hun werk gaan doen. Oh, ja, ja. We stoppen hem in de nasi als hij komt. Als die komt. En we stoppen hem in de nasi als hij komt. Als die komt. En we stoppen hem in de nasi. We stoppen hem in de nasi. We stoppen hem in de nasi als hij komt. Zingen ja ja jippie jippie jee. Halleluja. Zingen ja ja jippie jippie jee. Halleluja. Zingen ja ja jippie ja ja jippie ja ja jippie jippie jee. Die 25, dat betekent dat u in ieder geval al 25... Ja, dat is zilveren schoen. Dat is apart. Ik hoop nog veel vaker te lopen. Bent u daar nou trots op die medaille? Ja, deze wel. Maar ja, ik heb een kast vol, maar dat kan me niet schelen. Je legt me gewoon in een kastje. Ja, daar doe je dan niks mee. Maar daar doet u het dus voor? Nee, voor de sport. Nee, de beloningen Dit moet je is niet leuk laten. als je het te krijgt, maar ik vind Ja, dit is alleen een sport. Het is gewoon een prestatie. Als je toch, nummer die vind ik. kijkt, de beloningen, dat zijn niks hoor. Daar hoef je niet voor te doen. En je bent de week weg. Hoe is het met uw voeten? Best, prima. Ja, je kan het nou niet zien, maar... Je zit hier de vette wat gaat lekker, loop je lekker zacht. Ik heb nooit geen last hoor. Oké. Nee. Nou, goede tocht verder. Bedankt. Dank u wel. Dank u. Tot ziens. Dag. Dat kijk, hè?
Bedankt. Volgens mij heeft u blaren. Inderdaad. Hoeveel? Dat weet ik niet. Ik kijk zelf nooit onder de voet. Doet HBO. Maar u loopt toch door? Nou, om even op gang te komen gaat even moeilijk. Maar dan gaat het wel weer. Als ik kwartiertje loop, is het weer goed. Waarom doet u dit dan? Daar mag het ook aan. Ja. De stijfkoppige Friesin, hè? Als ze komt. En wat doen we met zijn dochter als ze komt? En wat doen we met zijn dochter? Wat doen we met zijn dochter? Wat doen we met zijn dochter als ze komt? Als ze komt. En we houden haar in ons. Dankjewel. Wat krijgen de mensen te drinken? Gewoon water, dat vinden ze het lekkerst. En ze krijgen hartjes en snoepjes. We hebben u vandaag een paar keer zien lopen. Dat gaat snel, hè? Ja. Als je ervoor oefent, dan ga je snel genoeg. Maar het was bijna net alsof het een wedstrijd was. Ja, voor mij. Ik wil zelf vroeg binnenkomen. Nou, en dan vind ik voor mij goed zo. En is dit nu een grote afstand per dag of valt dat echt mee? Ja, valt mee. 40 kilometer ongeveer. Dus mijn verste afstand is Amsterdam-Leeuwarden. Die is 150, dus... Dat is een peulenschilletje. Dit misschien wel, ja, vergeleken met die andere. Benant? Ja, een beetje, hè? Kijk net maar onder de doos. Er is een zijn, hè? Dat hier met de doos in bij. Nou, komt later uit met die jongens rijden. De Alvesterde kuiertocht. Prachtige beelden. Dat is van alle squon en mensen die dan met rennen binnen. Ja, en bijzondere mensen. Ja. Het is een apart slag, om het zo maar te zeggen. Die dat rennen. Ja. En die er ook christelijk grutsk op binnen. Dat ze dat kennen. Ja. En die dat echt hartstikke mooi vinden. Dat ze dan in een skip terug worden om te sliepen. Daar hadden ze zelfs beren in. Ja. En die ben dan een week bij zo'n paard. Ja, skippers vegen dan hun roemskien en die veren een week lang met de Alvesterde. Ja, ik weet niet of ze dat nog Nee, doen. dat is er niet meer. Nee, dat is op. Maar ze rennen nog wel. Ze rennen nog wel, maar het is heel los worden. Het is eigenlijk, ja, dat klinkt wat raar, maar professioneler worden. Deze man, ja, die in dat even, die zetten een paar stempelposten deel en je ronde daarin en dan via de rijden je dan al, jawel. Dat is, maar dat is net meer. Dit is volle, de kerst nou ik mij treien Elfstedentochten, dan krijg je een oorkonde enzovoort. Dus ben mensen die hadden fietst en die gaan rieden en die tocht, maar dan mag hem rennen. En dat voelen heel veel mensen, voelt dat nou echt oud. Dat is, ja, ik weet het. Ja. Maar er binnen een aantal mensen die niet alle treien die hadden. Ja. Maar wat meest met waar vond, dat er doet militairen mee doen. Ja, heel raar. Ja. Die zullen wel bij de Vierdaagse het inkomen binnen. Dat denk ik. Ja, maar die krijgen ze een hele bataljons. Een heel leger, maar ja, nou goed. We gaan naar 1991 en ja, wat je in Friesland ik dogge, want ik begin maar weer even mee te vermelden, wat je in Friesland ik dogge, je komt altijd één mans in. It's Willemsma. Er is eigenlijk niks over bekend, no? Er wie niks, er is ik nee, eigenlijk niks, want ja, er is ik nooit, er is net een boek werd in een platboerenboek werd iets over een boerenpreemstier, helemaal niks. Waarom eigenlijk? Ja, ik denk dat het toch altijd de verdommeling onder de schepen best is. De schepen vol stront en smargens en om te slatten en ja, dat hebben de meesten het mooi net van die jongen.
meer mensen komen. Ja, als je het is mooi dat er een protje binnen. Als je van mij hoe er net zoals mij met die scootjes dat er ijskers en IFK's en weet ik wat een soort flauwekul eromheen en soepverstijn en al die boel. Dan wordt het zo trokken en uit verband lutsen. En bovendien denk ik net, dat gebeurt ook net, dat het is vierste duur denk ik voor een heel soort mensen om te investeren in Saskip, want ze houden nou maar een iepen bak, maar eventueel maar een bloot kamperen in de ding. De mast van kamperen houden. Toch wel iets dat ze eruit zien. Ja, dat is zo eruit. En de boeiselen, ja, die kleuren en ik. Ze gaan dan gewoon naar de verver in het waar begint terug, jongens. We gaan dan gewoon naar de hier is een droog plekje. En dan gaan ze gewoon naar de schilder in het dorp en daar kochten ze een paar verven. Dus griezen, dan zouden ze ook met de priemers verven worden. Dan zijn die schilderen, dan mag deze verven hebben. We werden net op praten wat van kleur, zoals nou jood aan de kleurenkaart en zo. Nee, weer grijs, groen verwachtig, hè? Nou, en dan zag je hier dat dan. En onderkamer in het tar. Als een goede baas is die helm, één keer in de 2 jaar helde hij hem op een helling. En die zet hem op mij in de tar. Maar deze het is al 25 jaar die nooit in de tar zit. Hij is van boeten met, alleen van binnen hier, ze willen in de olie houden. Ze dan weer die plaat van binnen, dat is wel mooi. Nee, je stond een 14 kei, zo deze ringen die ben er al van, hè? Die ogen hier, die harpsluitingen. En je ziet een 14 kei in. En dat heb ik was jongen vroeger, hè? Je hebt iets. Het lijkt er vallig voorop. Het is hier de kurk op de tuut dat er niks uit kan. Dat is dat vroeger, hè? Ja, trappen erop. Hier, kisten. Ja, daar kwam de bruine bientje weer in. Kijk, dat bollet zou het bijna al, hè? Dat met scherp aan. Roepen erin, dat vind ik zelf maar zeker wat. Ja, hier kijk alleen maar. Scherp als touwtje zoeken, hè? Die draait je in, dat hindert niks. Jo, had dit voor mij maken, hè? Dat zou ik maar wat thee drinken in het veld. Ja, dat hebben wij al in de praktijk nog maar beleven, ja. Want Jo had hier een preem. Ja, die had in 1925 had er een preem uitgelaten bij in Warden. En
Dat kon wel eens goed onthouden, maar dan ben ik geboren in het hier. Dat kon dan nooit net zo voor door de prijs hebben, maar dan ben je 24 wie de premie maken. En wat dienen ze ermee? Ja, gaashellen, in het begin hier waren de beesten altijd op stal, dan steek je toch nog kei. En dan moest je daar eens vraag je gaashellen. En wanneer het oorlog worden, was een beetje thuis. En in ongeveer dan moest het herder maar vervangen worden. En dan de winterdag, dan kwam het tuigage eruit en dan joksies uit in de premie en dan schoten die met boompinnen hier naar deze streken, hier aan de andere kant, hier dan een steekje lang. En zo scharrelen er weer al wat om. Het wie vroeger vanzelf, we kennen nog wel wat romantiseren, maar het wie natuurlijk het wie betekent mijn leven in deze prem. Want het meer waar wie en een soort zware waar, dan heb je wel een heleboel roeren lopen maken vanzelf. Maar ja, nou kan je het als sportbedrijf en dan zie je wat bent mooi vaartuigen. Dat zeggen we toen net zo aan die tijden. Dan willen die mij een keer jammer, het ook maar zitten. Wie je wordt als bij zijn, dan kroop je wel voort. He? Nou, de mij daar zeg maar, ik ongeveer voor in de koker waar zitten. Ja, zeker. Ja. Maar die tijd is voorbij. Ik heb een keer in een kapkastje, het dwarken eruit halen. Wie zei, kroop ik voor in dat kapkastje. De koeken hebben eruit komen. Maar dan was ik bang en angstig, dus het me uit. Ja, kon je net weer uit. Toen kon je net weer uit. Nou, je zal nou een kram krijgen, moet ik maar zeggen, dan zit je vast. Maar nu zit ik vast. Ja. Ik ken het krauwen, jongens. Dat is heel goed, ik net. Denk dan maar om die vak. Denk dan maar om de vak, ik rijd dit wel. Maar als je vak net de strak hebt, dan loopt de kapper heen. Beetje 4 in die vak. Wat is dit? Dat is hier nog wel, hè? Ja, maar dat zou het niks zien. Maar dat is beter voor die me nou het noemt. Ja, het mag wel. Maar ik kan ik net helpen, dat je zegt. Maar het is allemaal in. Nou, als je doet... Ja? Mooi. Je bent wel het sensa. En je bent goed, zei het? Ja, ik ben er net thuis. Oh. Nou, maar verpas ik wel een beetje op je net. Zielen in Prem. Ik vind het werkelijk, dit is zo mooi dat je dan, hij is een ingreven zieler en dan zie je in dat er dan in een grijde zitten gaat met de hele familie. Ja, dat moest er beslist bij. we moesten thee drinken op de ouderwetse manier. Ja, dus dan ga je een kisten, een heerkisten, maar dan ga je die chattel met thee, je daarin. Nou, daar zitten we. Ja. En nou... En ja, die man alweer in die prem, prachtig. Ja, maar wat een tijd ik. We zijn in 19 maar die gaan in pak te zilm. Ja. Nou, je gaat er net meer in pak te zilm. Nee, dat deden ze vroeger maar de prem, denk ik. Maar nee. Dan gaan ze maar de kei, de premie. Dus, ja. Nou is het wel mooi. Nou is er in de tijd ik een klasse van die prem kwam om Schenkelkoor te zielen. En die zielen dan wedstrijden en zo. Dus het wordt minder werk als familie uitje broekt. Maar het zat nog altijd in de prem, ja. Ja, zeker. Ja, prachtig. Ja. Mooi beeld. Er zijn nog meer iets-reportages, hè? Volgens mij heeft er altijd eerst elke week iets bellen van iedereen wat te beleven. Ja, precies. Ja. Goed. In het programma geweest Friesland, wie dat voor de zoveelste keer iets Willemsma, maar we komen vast nog wel eens een keer wegzien. In de reportages van Johan van der Zee hier van gewest tot gewest. We zijn er tak een week weg.